Bushouders zijn vandaag getogen naar het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie. Maar daar hebben zij de minister en ook geen andere leidinggevenden kunnen spreken. Ze zijn toen getogen naar het kabinet van de president, waar de heer Faisal Bolai toen ontvangen is geworden door de directeur van het kabinet, de heer Van der San. De heer Van der San heeft in aanwezigheid van de heer Faisal nog geprobeerd contacten te leggen met de minister van Financiën. Echter is dat niet gelukt. Dus de heren die zijn er onverrichter zaken weer vertrokken met de mededeling: laat zien wat er uit de bus komt. Het is namelijk zo dat de buschauffeurs al bijkans 50 dagen thuis zitten en aan hen is beloofd dat zij een bedrag, dat zijn dan de COVID-gelden, van 350 SAD per dag zullen krijgen voor alle dagen dat ze niet hebben gereden. We voeren nu naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. Faisal Bolai, trekker van de bushouders. Waar zijn jullie vanmorgen eerst geweest? Zo, goeiedag luisteraars en kijkers. We zijn eerst, wij als bushouders zijn eerst vanmorgen geweest bij het ministerie van OWTC aan de Jagannath Lakshmanstraat. Daar aangekomen hebben we gezien dat de poorten gesloten zijn. L1 poort was open. We zijn naar binnen geweest om te vragen of er iemand ons te woord kon staan. Maar bleek dat er niemand daar aanwezig was. En dat er een bericht is gelanceerd dat iedereen bij alle ministeries tot 11 uur gaan werken en daarna naar huis zouden gaan. Maar we konden niemand daar krijgen die ons te woord kon staan. Dus dan hebben de jongens besloten om te komen bij het kabinet van de president. Misschien is er daar iemand die ons te woord kon staan. Dus mooi netjes, we zijn allemaal gekomen, we hebben netjes geparkeerd, iedereen was netjes. We hebben ons gedragen naar de COVID-maatregelingen. En we hebben dan iemand gevraagd of iemand van daaruit dan ons te woord kan staan voor ons probleem. Dus dan hebben we meneer Van der Sand, de directeur, gesproken van het kabinet. En hij heeft ons te woord gestaan, hij heeft ons geluisterd. Hij heeft dan geprobeerd om meneer Hoefdat te bellen. Maar het lukte maar niet. Hij heeft een paar keren geprobeerd. Dus hij heeft dan ons nummer genomen. Althans van mij heeft hij genomen. Hij heeft me gevraagd om dan naar huis te gaan. En dan gaat hij me, zodra hij iets van meneer Hoefdraad hoort, gaat hij me opbellen. En dan kan ik de rest van de leden dan op de hoogte stellen hoe en wat. Want het is zo namelijk dat wat wij van PLO hebben gehoord of vernomen, dat het ministerie van OWTC dat, de goedkeuring al heeft gegeven en doorgestuurd naar de financiën. En financiën moet niet eigenlijk het groenlicht geven zodat dat geld overgemaakt kan worden op de rekening van PLO. Maar daar zit er een beetje ruis en daar zit een probleem. Want dat geld kan niet overgemaakt worden op de rekening van PLO. En we wachten maar. Vorige week waren we geweest bij het ministerie van OWTC met de bushouders. En daar hebben ze dan gesproken met de PLO-voorzitter. Dat we dan de eerste week, uiterlijk eerste week na de verkiezing. Dus de eerste donderdag na de verkiezing, dan uiterlijk onze gelden op de rekening zouden hebben van PLO. Maar het is niet gebeurd, we zijn al een week verder. En nog steeds geen overmaking op de rekening van PLO. Dus de jongens zijn bezorgd. En het grootste is eigenlijk dat we op de social media lezen en horen dat er vanaf donderdagmorgen dan een algehele lockdown komt. Dus de jongens zijn bezorgd. Ze hebben geld nodig om dingen te kopen, om voorraden te kopen, zodat ze dan voor hun kinderen en gezinnen kunnen opslaan. Maar dat hebben we niet. En we weten ook niet tot hoe lang deze COVID-lockdown gaat houden. Dus we zijn allemaal bezorgd. Dus we houden dan eigenlijk toch dat geld overgemaakt wordt, zodat wij dan de gelden dan zo snel mogelijk in ontvangst kunnen nemen, zodat we dan de spullen kunnen kopen. Want die Chinese winkels die gaan ook op slot. Dus uiteindelijk zijn wij eigenlijk de mensen die gedupeerd worden. We zijn ook een deel van het volk. Hè? Als de regering naar iedereen kijkt, dan zijn wij ook een deel van het volk. Laat ze ons ook kijken, toch?
Want toen we hier zijn gekomen, of toen we naar de openbare werken zijn geweest, daar, had je gezien, politie zijn gekomen op zoveel en zoveel getallen, toch? Dus dat wil zeggen, er is doorgestuurd van de bushouders, gaan een actie voeren, toch? Of protesteren, toch? Dan waarom, en je weet waarom ook de bushouders protesteren. Ze protesteren voor hun COVID-gelden. Dan maak er werk van, zodat dat geld dan zo snel mogelijk voor de bushouders overgemaakt worden. En dan hoeven de bushouders niet van hier naar daar te gaan en te gaan schreeuwen voor hun gelden. Dus daarover, ik wil de regering even vragen, kijk naar ons, we zijn ook een deel van het volk. Maak de gelden over van ons en dan kunnen we onze voorraden ook kopen en opslaan. En mocht het zijn dat jullie niets horen van de heer Van der San en ook nog de minister van Financiën, wat dan voor jullie? Nou kijk, ik hoop dat de PLO ook naar mij luistert. De regering luistert ook naar ons, toch? We zijn in problemen, toch? We hebben problemen. En ja, als ze niks gaan doen, kunnen wij ook niks daaraan doen. Maar hun zijn uiteindelijk de mensen die die beslissingen moeten nemen. Van kijk, er is een groep hier van Suriname, een deel van het volk. Deze mensen hebben geen geld. Laten we ook naar deze mensen kijken. En er is gisteren ook tijdens de COVID-persconferentie gesproken over de buschauffeurs. Dus er is een verwarring daar. De vraag was gesteld, what about de bushouders? Maar die mevrouw heeft geantwoord op basis van chauffeurs. Kijk, er zijn twee delen, twee groepen. Je hebt chauffeurs en je hebt bushouders. De chauffeurs, die zijn gaan registreren aan de Gongrijpstraat, als ik het goed heb. En dan hebben een deel daaruit dan wel gelden gekregen, maar een deel niet. Maar de bushouders zelf, hun hebben niks gekregen, nog niks gekregen. En wij zijn eigenlijk afhankelijk van de PLO. Want er is een afspraak gemaakt dat de gelden via de PLO uitbetaald gaat worden voor de bushouders. En daar is er nog niks gestort. Dus de regering of het ministerie van Financiën moet dan de gelden overmaken voor PLO, zodat PLO dan zo snel mogelijk de gelden voor de bushouders kan overmaken of uitbetalen. Dus dat is die probleem. Die probleem is niet over chauffeurs. Het is eigenlijk de bushouders. De chauffeurs hebben al ontvangen via Gongrijpstraat. Ja. En u zegt dus, jullie gaan dus afwachten na COVID, hoe de situatie is, alvorens jullie weer besluiten wat te zullen doen? Ja, kijk, vandaag was eigenlijk de gunstige dag voor ons. Want u heeft het zelf gehoord, vanaf morgen is er een lockdown, algehele lockdown, daar kunnen we niks daaraan doen. En de cijfers van de COVID stijgen maar. Dus we gaan de bushouders ook niet elke keer roepen voor een protestactie of zo. We willen die mensen hun leven ook niet gevaar zetten, toch? Dus we hebben geprobeerd, of we denken, als er niks uit de bus komt, dan wanneer de cijfers weer beginnen te dalen van de COVID en het ietsje rustiger begint te worden, dan kunnen we misschien weer wat gaan doen. Maar van mijn kant een verzoek, laat het niet zo ver worden. Geef ons onze COVID-gelden, laat die jongens ook hun goederen kopen en bevoorraden. Waarom moet het zo moeilijk gaan? Het is maar een klein deel die eigenlijk uitbetaald moet worden. Dan laat men ons zo vierkant. Ik bedoel, wij zijn ook een groep van het volk, toch? Wij zijn ook mensen. We zijn geen dieren, we zijn mensen. Wat is het bedrag dat de bushouders zouden krijgen, de COVID-gelden? Nou, er is een afspraak gemaakt met het ministerie van OWTC samen met de PLO. Ze hebben een afspraak gemaakt op een bedrag van 350 SRD per dag, per persoon. Dus daaruit is dan 100 SRD voor de chauffeur en 250 SRD voor de bushouder. Die bedragen willen we hebben. Maar daar jullie niet uitbetaald worden, kunt u dus gerust zeggen dat het bedrag alleen maar oploopt? Ja, want kijk, we zitten al meer dan 50 dagen thuis. Dus dat wordt het steeds erger en erger, toch? En dan moet uiteindelijk de regering ook zoveel meer gaan uitgeven. Maar gelooft u dat jullie nog antwoord zullen krijgen van meneer Van der San? Nou, we hebben hoop. Hun zijn de instanties, hij is de directeur. Ik denk dat hij wel de verantwoordelijkheid heeft, toch? Van wat er allemaal gebeurt. En dat hij ons
zo snel mogelijk belt. Dus we hebben vertrouwen in hem, we hebben de hoop. Laten we wachten. We hebben al zo lang gewacht. We hebben geen keus, laten we maar wachten. Dank u wel. Dank u.